uur, 3 juni, leuk. Eten bij de AHA. Zo bijzonder interessant, 2 plus 1 gratis, 5,58. Ja, fruit is bijzonder belangrijk. Dus hier zie je momenteel AHA watermeloen, 40% korting. Dus 3,59 van 6 euro. Sinaasappelen 2,99. Bijzonder leuk, hè? Twee plus 1 gratis. 3 schalen 5,58, zeg maar. Voor ruime keuze en andere zaken. Hier ben ik nog even aan het kijken, heb ik niet bijzonder iets nodig. Het is altijd wel even interessant om het nog te tonen, die verspakketten. Het is ook altijd goed geprijsd, 3,22, 25% korting is er al op. En dan heb je hier die bekende 35% korting. Mosterdsoep. Eens kijken hier. Dat is me niet direct bekend. Ik zal het toch een keer meedoen.
Ja, op het gebied van fruit, amai. Super solden, hè. Allee, super bonuskortingen. En ook voor de rest, ik zeg, het is interessant. Hier ook de AH soepen, 25%. Allee, hoort bij de verspakketten, hè. Ja, ik heb praktisch alles in huis, dus vooral hoofdzakelijk terug het fruit en dan die broodjes. Aspergesoep. Dat is bijzonder voordelig, €4,12. Met die korting erop hier, hè. Eens kijken, ja, dat is heel goed. Prima. Zijn ook bijzonder aangenaam. Het is natuurlijk opnieuw even na 8 uur in de ochtend. Straks is het hier vol met volk. Ik vind het wel bijzonder goed. Die vroege uren, maar bon, om 7 uur zou ik het ook wel leuk vinden. De rest van alles in bonus. Kijk, ook de zalmfilet en zo. Ook bijzonder goede prijzen. De Mediterraan. De traditie al deze. Dat zijn de nieuwe zagen hier. De rest heb ik nog in huis. Dat is natuurlijk altijd wel even interessant. Een overzicht. Dus die kippenfilet is ook bijzonder goed voor de gezondheid. Hè? Mager vlees, weinig vet. Ja, mijn bonusbox even kijken. Zo, AH's met broodje wit en bruin. 35% korting. Ja, daar zijn ze.
bijzonder goed van smaak. Ook lekker bij de soep. Hè? Op het gebied van brood hier. Ik heb dus dit brood. Getest nog. Die is bijzonder goed. Dat kost €1,19. Dat is hier een prijsfavoriet. Echt bijzonder goed van smaak. Ik heb dan ook het Zaans. Ja, dat vind ik ook wel goed. €1,89. Bij ons zijn allemaal broden onder de €2. Hè. Dat is ook wel interessant. Nu hier het ruime aanbod. Hebben we nog in huis. Ik koop dat ook vaak in de grote hoeveelheid bij sommige aanbiedingen. Ja, er is een extra doos nodig. De chocolade. 2,39. Je hebt ook de andere soorten tot 2,89 daar. Soms zit er ook wel wat meer hoeveelheid in bepaalde. Dan op het gebied hier van die crackers en zo, alles aanwezig ook. Hè. Even hier kijken, de aanbiedingen. Ja, we hopen ook dat deze zaken zullen verminderen in Nederland in het algemeen. Het tarief van de eieren en zo komt wel redelijk duur uit op het budget. Dergelijke zaken. LXL hier. Dat zijn wel grote. 4,29.
draait gemakkelijk rond de €4. Hè. Hier die tent met het water, ja, het is wel de periode nu ook. Eventueel van aanvullend flessen water. Hè. Is ook terug bijzonder mooi gepresenteerd. Hè. Met de decoratie en zo is altijd prima. Oh, dat is er ook terug. Dat is ook wel leuk voor in de diepvries. Bij warme dagen. Hier ook interessante bonussen, 3 voor €4. En dit hier. Er zijn hier ook vele kortingen. Ik zeg, die bonusvoordelen zijn bijzonder interessant. Ik zeg, je hebt alleen maar je bonuskaart nodig. Nee, je kan ervan genieten. Ja, de zomer komt dichterbij, dus binnenkort ook terug in huis dit hier. Het ijs. Ook alles aanwezig, bijzonder handig. Dit hier. En dan ben ik hier aan de koopjeshoek. Zeker en vast de moeite om hier altijd even te kijken. Sterk afgeprezen zaken. En dan zien we polo's. Leuke t-shirts en zo. Een dekbedovertrek. Met kussensloop, dat is ook wel bijzonder interessant, die €10. Kaarsen, je dacht van alles. Lampen op zonne-energie. Ook dit hier, interessant ook voor buiten. Boven, alleen als je parasol en zo. De avondsfeer.
lampionstok. Wat is dat hier? Het is hier echt van alles. Zelf voor voetbal hier is ook wel leuk voor de kleinste. Klein en iets grotere. Een mobiele goal. Ja, bijzonder interessant. Ik heb hier ook nog leuke boekjes voor de kleine. Nee, dit wel bekend ook. Ja, er is echt van alles in. Hier ook een zwembad. 1,83 meter breed. En dat kost slechts 22 euro. Interessant. Ah, die zijn ook terug, die heb ik thuis. Deze staat hier bijzonder leuk voor poppenkast. De elektrische pomp, dat is ook wel iets die handig is. Ook een handpomp. Zo, voor mij tijd voor de kassa. Het was nog even interessant, zie. Enkele beelden te tonen hier van de winkel. Bijzonder groot, aangenaam, brede hangpaden en vele bonuskortingen. Dat is wel het interessante eraan. Zo, tijd voor de kassa, tot zo dadelijk. Zo, snel door de kassa. Hier ook nog hier. Eerst even de bloemen in beeld. Ook een ruim aanbod. Ook zie hier ook wel promoties.
Wordt gemengde rozen, 2 voor 5 euro. Die pakken hier, dus bijzonder interessant. Ook potgrond hier te vinden. De kleinste 1,89 hier. Zo'n bijzonder handige pinautomaat. Dan ook voor de overchipkaart had ik al getoond, ook wel interessant. En dan de servicebalie. Maar dat zijn allemaal zaken die toch wel een pluspunt zijn bij een supermarkt. Hè. Bon, bijzonder interessant mijn boodschappen. Ik heb ook een ronde prijs, daar hou ik van. En ook ronde bedragen om te betalen. Dus ja, ik heb maar liefst 10 euro voordeel. 10,56. Dus ik had hier voor 41 euro deze winkelkar. Ontzettend veel fruit. Die soepen ook vlees die er nog bijgekomen is. Die had ik ook wel getoond. En ik heb dus moeten betalen 30 euro, dus 30,90. Dus 30 euro voor al dit. Ik zou wel zeggen bijzonder voordelig. Zo hier nog even de sfeer. Ja, het volk begint nu wel te komen. Ik zeg natuurlijk, als je hier woont in Hulst, de omgeving, kan je natuurlijk wel gemakkelijk aanwezig zijn om 8 uur. Vind ik ook wel leuk. Heb je de volledige dag dan voor jou. Hè? Ik zou het wel leuk vinden dat de winkel open gaat om 7 uur. Dus zoals in Terneuzen, bepaalde dagen. Dat is ook wel interessant. Dan heb je nog de volledige dag nog breder voor je. Hè? Opnieuw de fiets van belang. Ook op deze Wereldfietsdag van 3 juni, dus op vandaag. Zo, het is ondertussen hier 8:37. Ja, ik heb wel wat mijn tijd genomen hier. Nog even leuk in de winkel, een wandeling zo. En toch wel vele leuke bonusvoordelen gekocht. Het is toch wel een feit. 10 euro is toch altijd wel goed meegenomen. Het is echt al een zomerse sfeer, bijzonder aangenaam. Zo, dat was de vlog voor vandaag. Ik zou zeggen tot de volgende keer. Bij een nieuw winkelbezoek hier. Ik zeg bijzonder interessant hier boodschappen te komen doen. En vooral omwille van de voordelen en ook de aangename sfeer die er aanwezig is.